Welkom, dames en heren. Welkom, welkom, welkom. Het is bloedheet. Alright, we gaan even kijken. Dit is de verjaardag lezing voor de Kreeft mensen. Dat is geboren 28 juni tot en met juli. Oké. Alright, we gaan even kijken. Dus een situatie. Sommige van jullie hebben een vijand. En ik zie dat deze vijand zit nou zorgen te maken. Je wordt succesvol overkomen deze vijand. En de deceptiveness dat deze vijand heeft gecreëerd met je zaak. Je ondernemer. A real disturbed person. Dus ik zie dus en ik zie dat deze persoon komt. Is de excuses aan te boden. En jij bent zoiets als, hou af, blijf af. Weet je, ik wil geen connectie met jou. Voor sommigen van jullie is je rijkdom. Deze persoon probeert even je rijkdom te pakken. En creëert some sort of illusion, deceptiveness. Mensen is nou van op de hoogte. En ik zie verdriet voor oude man en verdriet voor een jonge dame. Een jonge stiermaker stenbok person verdriet. Omdat een overheidsinstituut is nou van op de hoogte dat een brief was gestolen. En ik zie succes, je wordt succesvol overkomen. Een stiermaker of stenbokman. En de fraude dat deze man heeft gecreëerd. En een jonge dame, een jonge stiermaker of stenbok stond stevig in zijn schoenen tegen some sort of a fraud that was creëerd tegen haar kind en haar zaak. Dus ik zie dat sommige van jullie willen excuses kan aanboden, maar ik zal zeggen laat me. Deze persoon wil geen excuses van jullie. Dus ik zie dat sommige van jullie, je partner hebben achtergekomen dat je bent zijn grootste vijand. Some sort of a beoordeling over een koppel en zijn relatie. En ik zie nou dat een corporation institution gaat recognize dat een jong vis, kreeft of scorpion person hebben een e-mail intercept en die gaat de persoon pakken. Oké, die gaat nou de persoon pakken omdat ze recognize dat een persoon heeft e-mail en informatie gefalsificeerd en op e-mail zitten verzamelen. Dus ja, het ziet niet goed uit voor jullie dat is geboren 28 juli. Je hebt een vijand in een corporation institution. En deze persoon wordt gepakt. Ik weet niet als jij even creëert vijand in een corporation institution. Maar ik zie dat een jong vis, kreeft of scorpion wordt gepakt voor de intercept en nemen van een documentatie en ze wordt gepakt. Dus mensen dat is geboren 28, jij en je partner have some sort of a problem. En jij en je partner, whatever the problem and the situatie is, jij en je partner komen in some sort of a problem met een institutie, oké? Dan gaan we even bekijken, een problemen waar ik zie dat mensen dat is geboren 29 juni. Ik zie dat je zit te bidden voor je moeder on some sort of a resolution. Bidden voor je moeder on some sort of a resolution. Binnen te komen, je wil some sort of a new start voor je moeder. Maar je moeder krijgt dus new start niet, omdat mensen is nou van op de hoogte dat stiermaker of stenbok is niet je moeder. Je hebt gelogen en bedrikker. Mensen is nou van op de hoogte. En ik zie dat mensen recognize dat je heeft data en informatie dat is voor stiermaker of stenbok. En hoe kom je daar aan? De mensen komen achter dat jij samen met de stiermaker of stenbok person hebben gegevens van een bank, financial institution of overheid institution die geen informatie geaccess en mensen is nou van op de hoogte. Dus ik zie dat heel veel van jullie hebben problemen met je vrouw of problemen met je moeder. En het heeft met een e-mail dat was gestolen of een brief dat was gestolen. En mensen is nou van op de hoogte wie heeft deze brief en e-mail gestolen.
Dan mensen dat is geboren 30 juni. Ik zie desperaat. Desperaat, je bent desperate. Mensen recognize wat jullie hebben gedaan. Dus als ik ben geboren 30 juni. Je bent nou echt problemen omdat de waarheid komt uit en mensen nou recognize hoe sommige van jullie samen met een jongstier, maak of standbook person hebben data en informatie en e-mail intercept. En die gaat je direct pakken. En some soort van probleem komt op voor jullie. Omdat die gaat daar. Die mensen, zoals de mensen hadden sommige van jullie niet vertrouwen. En recognize dat je was on iemand computer samen met een steermaker of standbook person. En die gaat je direct pakken. Oké. Voor mensen dat is geboren 1 augustus is een positive year. Je komt, een cycle is now over, een zeer positive year. En de mensen gaat even achterkomen. Some sort of a problem with je vader wordt niet goed. Voor sommige van jullie emotional situatie met je vader. Maar je wordt succesvol overkomen. Een groep van mensen. Een situatie dat was creëerd. Waar sommige van jullie man gaat blij zijn dat een cycle is now over. Een cycle is now over voor een Scorpion man. Ik weet niet wie deze Scorpion man is en wat deze Scorpion man heeft gedaan. Maar een cycle is now over voor deze Scorpion man. Mensen nou komen achter heel veel geld. Mensen dat is geboren 2 juli. Je krijgt heel veel geld terug. Omdat er was zoveel geheim over heel veel geld. Geld dat was genomen of gestolen. Verdriet. Dus nou, de waarheid komt even boven water. En mensen recognize. Is een year waar sommige van jullie, dat is geboren 2 juli, gaat even recognize. En heel veel verdriet. En verdriet. Over de kwijt. Je verloor even geld. En ja, de geld was niet van jou in de beginning. Dus ja, ik kan niet medelijden met je hebben vanwege dat mensen komen achter dat de geld was niet van jou van in de beginning. En sommige van jullie, mensen nou recognize de geld was niet van sommige van jullie. Dus de waarheid is nou even boven water en mensen nou recognize. Dan zien wij mensen dat is geboren die 3 juli eind is gekomen naar some sort of a conflict. Er was groot conflict. Mensen nou recognize dat een steermaker of standboek was opgelicht heel veel geld. Het is voor deze steermaker of standboek zaak. Mensen nou recognize dat jullie Kreeft heeft geen zaak, maar het was geld van een steermaker of standboek person. De rechter komt keihard op en de conflict omdat de rechter is nou van op de hoogte, de oneerlijk spelletje. Dat was creëerd en de problemen dat was creëerd. En hoe mensen hebben geld genomen van een steermaker of standboekvrouw om de valste benodigdheid. En jullie kreeftmensen is nou kapot. Verdriet voor een vrouw en haar kind. Whatever de situatie is en hoe dit is gebeurd. Een vrouw en haar kind is zeer verdrietig over een probleem en een situatie dat was creëerd. Mensen dat is geboren voor jullie. Ik zie iemand komt om excuses aan te boden. Aan een vrouw en haar kind. En de vrouw is zo, het zegt, hey, sorry, ik wil niks van je horen. Alsjeblieft laat me met rust. Omdat je weet keihard wat je hebt gedaan tegen mij en mijn kind. Dus waarom kom je nou om excuses aan te boden oprotten? En ik zie dat sommige van jullie vrouwen gaat echt oud of jong kind. Die vriendin van je kind of kom om excuses naar de vrouw of je kind en jou even keihard in heel veel problemen gestolen van jij en je kind. Jij en je kind gegevens verbruiken en dat soort van ding. En nu komt de vrouw om excuses aan jou te boden. En je zegt, alsjeblieft, niet bij mij komen, niet bij me thuis komen. Ik wil niks van jou horen. Ik wil echt niks van jou even horen of aannemen. Ik vind je verschrikkelijk. Laat mij en mijn kind met rust. En weet je, je karma zal je best wel pakken. Dus is er wel, en je weet je, juli, dat is geboren 4 juli. Je wil even je excuses gaan aangeboden, maar doe maar niet.
Vanwege dat deze vrouw wil niks horen van jou. Deze vrouw is zo pissed over wat is gebeurd. Deze vrouw recognized dat je hebt echt haar leven en haar kindleven verpest. En ze denkt, ja, je spoort echt niet. Dus laat me even met rust. Dus ik weet niet wat is aan de hand, maar ik ken een relatie dat is niet goed gegaan. En dat soort van dingen. En mensen gaan nou echt zien dat deze situatie was fraud. Waar sommige van jullie afgenomen en falsified data en documentatie van een vrouw en haar kind. En deze vrouw is verdrietig. Deze vrouw is zo verdrietig. En kom je even met bloemen en zo. De vrouw is like, hey, wegwezen jij. Dus ik weet niet, als is jullie man of hoe dit is gespeeld. Maar deze vrouw is niet zeer blij. En ik denk dat de beste ding is dat je blij voelt de vrouw buurt. Oké? Ik wens jullie het best. Namaste, tot de volgende keer.